Welkom, Myra hier, alweer met aflevering 26 van ons klein reisje door het tekstboek heen van Een Cursus in Wonderen. We beginnen op hoofdstuk 13, De Schuldeloze Wereld. Inleiding. Als jij je niet schuldig voelde, zou jij niet kunnen aanvallen. Want veroordeling is de wortel van de aanval. Het is het oordeel van de ene denkgeest over de andere dat hij liefde onwaardig is, een straf verdient. Maar hierin ligt de kloof. Wie oordeelt, die voelt zich afgescheiden. Ja, die voelt zich, schuld is de bron van alle waanzin. Is onbewuste schuld, diep verborgen in dat deel van de denkgeest. Schuld is de bron van alle waanzin. En de denkgeest die schuldig voelt, die angstig is, die projecteert. En die is angstig voor de liefde. En door te projecteren, bewijst die zichzelf, bij wijze van spreken, dat hij wel straf verdient. Dat is waanzin, hè? Ja. Het aanvaarden van schuld in de denkgeest van Gods Zoon was het begin van de afscheiding, zoals het aanvaarden van de verzoening het einde daarvan is. De wereld die jij ziet is het waansysteem van hen die gek geworden zijn van schuld, onbewuste schuld in de denkgeest. Ja, dit spreekt voor zich eigenlijk. Met het onbewuste gevoel van schuld is de droom van afscheiding begonnen. Er was dualiteit. Er was ook een bewustzijn. Iets was bewust van iets anders. En het was niet mooi, want het was schuld. De cursus leert ons om het principe van de verzoening voor onszelf te accepteren. Ja, ik noem dit principe altijd zoenen met God. Verzoening. Zoenen met God. Maar de droom van schuld is waanzin. De wereld is gek geworden van schuld. Want deze wereld is het symbool van straf. En al de wetten die haar schijnen te regeren, zijn de wetten van de dood. Ja, in deze inleiding lezen we veel aspecten vanuit de metafysica van deze cursus. Metafysica, boven het fysieke. Meta is boven, fysica, fysieke, metafysica. De wereld is een symbool. De Zoon van God, bang voor straf, is gevlucht uit de denkgeest naar de wereld toe. Maar deze wereld is een projectie van de denkgeest. En projecties zijn niet echt. Een projectie van het leven is louter hier een projectie. Een projectie van de dood is hier louter een projectie, een gedachte van de dood. Meer is het niet, een gedachte. Als dit de werkelijke wereld was, zou God ook wreed zijn. Want geen enkele vader zou zijn kinderen aan zo'n lot onderwerpen als tol voor de verlossing. En toch liefdevol zijn. Liefde dood niet om te verlossen. Jezus laat je weten dat God niets weet van de wereld van dualiteit. Dan zou hij een vrede God zijn. Was dat het geval, dan was hij ineens een hele vrede God geworden. Alleen die wie in schuld geloven, zouden in zo'n vrede God kunnen geloven. Allemaal ego. Ego-gedachten. Liefde heeft niets te maken met de dualiteit. Gelukkig niet. Liefde is eeuwig,
Liefde is onveranderlijk. Liefde is heilig. Deze wereld is een uitbeelding van de kruisiging van Gods Zoon. Ja. En zolang je niet inziet dat Gods Zoon niet kan worden gekruisigd, is dit de wereld die jij ziet. O, Jezus is heel duidelijk dat de wereld die wij zien niets is. Dit is de plaats waar wij zijn gevlucht uit de denkgeest hier. Hier wil de Zoon van God de vorm aannemen en elkaar alsmaar kruisigen. Ja, waanzin. Oké, maar kijk. Natuurlijk, wij wisten niet beter totdat de cursus tot ons kwam. Wij dachten dat deze wereld echt was. Ja, toch leert Jezus ons nou, is deze wereld de plaats waar wij onszelf kruisigen. Door te oordelen, door aan te vallen, door te geloven in ziekte en in dood, houden we deze wereld, deze droomwereld, houden we deze waanzinnige wereld in stand. De verzoening is de laatste les die hij te leren heeft. Want die onderwijst hem dat hij geen verlossing nodig heeft, omdat hij nooit heeft gezondigd. Ja, de hij aan wie Jezus hier refereert, is de Zoon van God. Dus hè, laat ik dat zo lezen dan. Hè. De verzoening is de laatste les die de Zoon van God te leren heeft. Ja? Op het moment dat wij de Zoon van God leren dat zonde niet bestaat, op het moment dat wij de Zoon van God leren dat deze droom niet bestaat, op het moment dat wij de Zoon van God onze waarheid accepteren, op dat moment zijn wij de Zoon van God verlost. Amen. Want dit hoofdstuk is de schuldeloze wereld. Er is geen schuld. Er is geen zonde. Want er is geen afscheiding. Ja, prachtige boodschap van deze cursus. Hey, dank jullie wel. Wij delen onze innerlijke glimlach. Wij delen deze reis zonder afstand. En wij delen onze onschuld. Ja. Hey, tot een volgende keer. Dank je wel. Dag.